Ben van de groepen 7 en 8 binnen van de Moonbetiet al drok dwanden elkaar in moezen en circusartiesten te verhoren. Ze zullen zo een toneelstuk opvieren, baseren op het boek Het Moezenhoes, Sam en Julia in het circus. Het is een toneelstuk dat gaat over muizen en die moeten een misdaad oplossen, want er is een dierentemmer en die is heel gemeen voor dieren en die steelt het geld. Opletten jij. Hup, doorgaan. Niks niet belonen. Afstraffen zullen we. Afstraffen die beesten. Jongens, als het geld niet terugkomt, moet het circus sluiten. De fietslezen is heel leuk. Ja. Waarom? Nou, gewoon. Als je nou eenmaal leest en dan zit je erin en dan begint het leuk te worden. En dan wil je het uitlezen? Ja. Wanneer lees je dan? Op squallen of thuis? Squallen en thuis en 's nachts wel. 'S Nachts, maar dan aan het sliepen? Nee. Dan is het zo spannend? Ja. Op de zwetten is er een soort omtinken van de Bennenboekenwieken. Het lezen neemt op squallen een wichtig plak in. Ze krijgen een heel soort woordenschatontwikkeling, een blik op de wereld, maatschappelijke kijk op het spul. Dat is gewoon van belang voor mij.